Het is wel bijzonder om te weten dat dit het laatste grote project is uit het Boyum-saneringsprogramma dat we bij de provincie hebben van 2004-2015. Dit is de laatste grote jongen daarvan. Ik vind het heel mooi dat je toch een ophepper krijgt. Er wordt flink skinmakken, er wordt ik flink verdiepen. Kist hier eerst maar bootjes van maximaal 31 deel, dat wordt 51 diep. Net al in een geert zal baggeren worden, maar echt om de balwerken heen en het grutdiep, dat zou echt mooi aan worden. Dat maakt nog heel wat bij. Onder oren, die hem zorgen dat je deze bregen, die maakt nog flink omheen. Maar je hoort zal hier dan de eerste stap zetten worden om de diepte op peil te brengen, want dat is echt wichtig. Wat bij hierbij net zien kunnen, dat is het prachtige sluisje bij het Skipperdiekje. En die dwarren die willen net al te goed met iepen, maar ik denk dat in juni zou je zijn, dan moet het klaar wezen, dat dan die dwarren weer iepen kunnen. Juist door het meidje van Work My Work kom je tot betere resultaten. Dit is ik net de eerste keer dat wij baggeren gaan in Dokkum in het kader van de stedelijke water. In de watergangen naar het wetenschap oer, maar die moet dan wel op dit te wijzen. Ik ben heel blij dat we hier het start zijn hebben om het project